In het vliegtuig vader en zoon De Groot. Vader Freddy is zijn vader verloren in de Tweede Wereldoorlog. Hij kwam om als dwangarbeider voor de Japanners bij de aanleg van de Birma-spoorweg. Hij ligt begraven op het ereveld Kanchanaburi. Vader Freddy en zijn zoon, die ook Freddy heet, gaan zijn graf voor het eerst bezoeken. Ik weet niet veel van mijn vader die omgekomen is in Thailand. En wat ik benieuwd ben is eigenlijk van, ja, hoe is het eigenlijk, hoe was hij eigenlijk nog gestorven? Was hij ziek geweest? Was het nog gebombardeerd? Of als krijgsgevangene doodgeschoten door de Japen? Dus dat weet ik echt niet zo goed. Ik heb mijn grootvader nooit gekend. Het enige wat ik weet is dat hij als kneelsoldaat naar Indonesië is gegaan in 1925, als ik me niet vergis. En hij is daar getrouwd met een Javaanse. En hij had 4 kinderen. En mijn vader is de jongste. En van verhalen van mijn vader, tenminste de verhalen die hij vroeger vertelde, is dat hij als krijgsgevangene aan de Birma-spoorlijn gewerkt heeft. En dat hij daar nooit van teruggekomen is. En hij heeft zijn vader ook nooit gekend. En het enige wat hij van zijn vader heeft, is een portretfoto. En zodoende heeft Freddy dan gezegd van, wat denk je als wij dan gaan? Als wij naar Thailand gaan? Ik zei ja. Ik zei, het overrompelt mij eigenlijk, hè, om tegelijk te gaan. Hij zegt, pap, nou ben je 72. Het is mijn opa. Het is misschien de eerste en de laatste keer dat je kan gaan. Ik wil het graf van mijn grootvader bezoeken. Ja, omdat hij mijn grootvader is. Ik heb hem nooit gekend en ik weet helemaal niks van hem af. Maar ja, hij is de vader van mijn vader. En zonder hem was mijn vader er niet geweest. En zonder hem was ik er niet geweest. Dus hij heeft, op die manier heeft hij heel veel voor mij betekend. En nog steeds. Ja. Het is voor mij, krijg ik daar een antwoord van alle vragen die ik heb, die nooit beantwoord is. En als ik daar ben, en naar de graf van mijn vader, dan kan ik afsluiten. Dan weet ik tenminste van, hier ligt hij. Sorry. Hier ligt hij. En dan is voor mij ook, ja, een bevredigend gevoel. We zijn in Kanchanaburi. Midden in de stad ligt het gelijknamige ereveld. De begraafplaats is een initiatief van de Commonwealth War Graves Commission, een zusterorganisatie van de Oorlogsgravenstichting. In totaal heeft de aanleg van de Birma-spoorweg in de jaren 1942-1943 aan 99.044 gevangenen het leven gekost. Onder hen 2898 Nederlanders. Een deel van hen is begraven op Kanchanaburi. Wij staan hier samen op het ereveld Kanchanaburi. Ruim 7000 mensen vinden hier hun laatste rustplaats, waarvan 1896 Nederlandse slachtoffers van oorlogsgeweld. Onvoltooide mensenlevens. Zij stierven niet in een heroïsch gevecht ter verdediging van het vaderland, maar ver van huis door uitputting, ziekte, honger, mishandeling en dwangarbeid.
Voor Freddy de Groot en zijn zoon is het heel emotioneel om nu, 71 jaar na zijn dood, voor het eerst het graf van hun vader en grootvader te bezoeken. Na zo lang, hè? De eerste keer. Papa, we gaan weer. Het primaire gevoel toen ik aan het graf van mijn opa stond. Ja, ik zag mijn naam. Ik zag de naam van degene naar wie ik vernoemd ben. En trots. Ik was echt trots dat we zo ver gekomen zijn. En ja, hij heeft altijd. We hebben hem nooit gekend, maar hij heeft altijd een hele speciale plek gehad. Omdat het de man is waar ik naar vernoemd ben. Voor mij is het een fantastische ervaring. En naarmate we nou verder zijn, om te weten te komen dat mijn vader daar ligt. En het is onvergetelijk eigenlijk. Er komt erbij dat het iets bij mij nou iets vredigs. Iets vredigs komt. Ja.